Zoetigheid is niets voor heren, zo wordt dikwijls ons verteld. Maar ik wil u demonstreren dat het anders is gesteld. Dagelijks ziet men velen wachten bij een groot fabrieksterrein, die het snoepen niet verachten, doch er dol op zijn. Want slaat de klok 5 uur, dan roepen zij vol vuur. Daar zijn de meisjes, ja de meisjes van de suikerwerkfabriek. En dat suikerwerk heeft elke keer wel zin. Dus staan wij altijd bij de uitgang van de suikerwerkfabriek. Want de snoepjes van Jamin, die pak je uit een beetje in. Ja, ja, mondje open, oogjes dicht, haha. Al die fijne, zoete dingen, in een fleurig kleed gehuld, dat zijn pas versnaperingen, waarin echte heer van smult. Wordt hem elders snoep geboden, dan bedankt hij energiek. Maar hij laat zich geenszins noden bij de snoepfabriek. Dus als Jamin zich sluit, roept hij vol blijdschap uit. Daar zijn die allerliefste meisjes van de suikerwerkfabriek. En dat suikerwerk heeft elke keer wel zin. Dus sta ik gaarne bij de uitgang van de suikerwerkfabriek. Want de snoepjes van Jamin, die pak je uit een putje in. Humoristisch en toch leuk. Ieder kan zich hier vermaken, zoals u begrijpen zult. Want men vindt er alle smaken fraai beschilderd en gevuld. Maar ik moet u doen bemerken dat er een gevaar in zit. Want bonbons en suikerwerken schaden het gebit. Dus peuzel met beleid. Als gij uw aandacht wijdt aan al die suikerzoete meisjes in de suikerwerkfabriek, ook al zijn ze nog zo heerlijk in het begin, ga niet te dikwijls naar de uitgang van de suikerwerkfabriek. Want de snoepjes van Jamin, die ondermijnen het gezin. Daar zijn de meisjes, ja de meisjes van de suikerwerkfabriek. En dat suikerwerk heeft elke heer wel zin. Dus zijn we altijd bij de uitgang van de suikerwerkfabriek. Want de snoepjes van Jamin, die pak je uit, die pak je uit.